klare top met controlegraden zijn oktober. Temperatuur droog bij maximaal van 10 graden aan zee tot 12 graden elders. Morgen neemt de vloot toe en op de plaats. Ja. Ik heb wel al boven. Dat zit op scherm, hè? Ja? Ik denk er is. Nou? Ja? Nou, dat is nog goed bij, denk ik.